Ik ben heel erg op zoek naar het einde. Wat is mogelijk? Wat kan ik bereiken qua sport? Hoe ver kan ik gaan? Hoeveel pijn kan ik verdragen? Hoe lang kan ik het volhouden? En ik ben eigenlijk steeds weer op zoek om dat uit te breiden en steeds harder en sneller en verder te kunnen gaan. Dit seizoen zal voor Ramon Jongschaap het WK Triathlon in september in Almere zijn glansrijke haardoel wezen. Maar vanwege het coronavirus gaat dat net terug. Hier, vlakbij zijn hoers in de Ljouterwijk Kamminga-Bjorn, traint er. Ik beschouw het echt als mijn achtertuin. Ik kom hier ook heel graag. De muziek van de verstoorde DJ Avicii is zijn inspiratiebron. Zelfs Sabot dat er een tattoo van het logo van de DJ zetten lid had. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. Je bent er heel erg mee bezig. Het is elke keer dat je weer het water in springt of weer op de fiets staat, ben je altijd weer bezig van... je doet allemaal voor die ene wedstrijd op Hawaii. En dat is het wereldkampioenschap lange afstand triathlon. Wordt ook al beschouwd als het zwaarste eendaagse sportevenement op de wereld. Het is 3,8 kilometer open water zwemmen in de zee. Daarna 180 kilometer fietsen op een tijdrijfiets. In hele warm weer natuurlijk. Bijna 41 graden daar, wind van 50, 60 kilometer per uur. En daarna afsluiten nog een marathon. Dat is 42 kilometer hardlopen. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. Het verhaal van Ramon gaat volle verder als zomaar een ambitieuze en talentvolle triatleet. Mentale problemen maken hem kwetsbaar. De sport hoopt hem oerijn te blijven en nieuwe doelen te stellen. Toen ik 15 was, woog ik 95 kilo. En had ik zwaar overgewicht. En eigenlijk begin 2017 heb ik de knop omgezet. En ik ben vol de sportschool ingedoken. Dat werkte heel goed. Ik voelde mij veel beter, ook veel meer zelfvertrouwen. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Ik heb hem laten zetten omdat ik natuurlijk heel erg fan ben van zijn muziek. Hij is deels overleden omdat hij zichzelf eigenlijk dood heeft gewerkt. Ik kom ergens vandaan en ik wil ergens heen en zijn muziek helpt mij enigszins daarin wel. Dat ik altijd weet van ik doe het ergens voor en ik ben ergens vandaan gekomen en ik ga ergens heen. Dus zeker te zeggen dat hij en zijn muziek wel een groot deel hebben gespeeld in het succes dat ik behaald heb. Ja. De Ironman op Hawaii, is het realistisch? 2,5% van de deelnemers kwalificeert zich. Ja, het is heel lastig, maar het is wel haalbaar. En als het haalbaar is, dan ga ik het ook doen.